ligt hij. Hey Gerrit, mooi schip. Ja, de rest moeten we nog even zien. Nee, het is een prachtig schip. Ja. Markeert helemaal niks aan. Nee. Lekker? Ja, lekker ik wil niet knoeien, want het is hier wel ook heel schoon, hè? Ja. Hier staan de serviceaccu's. Jullie zijn echt dedicated in die jachtbaan. Nou, dat is wel Hij wil ook alleen maar de bovenkant. Nee, het heeft geen zin om... we doen iets ook genaamd Mulder 360. Dat is gewoon net dat je je service rondom krijgt. Nee, die heb ik ook. Dat is tenminste een machinekamer, Nick. Ja, dat is... Zij kennen het schip door en door. Ja. Die jongens die weten elk moertje, buikje, alles is beschreven. Ja. Dus zij hebben alles in PDF bestanden hoe die boot opgebouwd is. Goedemorgen. Wij zijn onderweg naar Enkhuizen. Ja. Enkhuizen zijn we vorig jaar geweest. Ja, klopt. Dat was heel leuk. Het Zuiderzeemuseum en het Flesjemuseum. En... hadden we ook hele leuke Eddie Netwin. Ja. En wil ik even benoemen, Marco die ons uit kwam nodigen in Enkhuizen om te eten in Horen. Weet je nog? Ja. Nee, heel leuk. En nu gaan we met de auto. Ja, we zijn een paar kilometer van Enkhuizen. Ja. En we zijn gevraagd om naar een boot te gaan kijken. Ja. Een boot van Gerrit. Ja. En, ik heb Gerrit aan de telefoon gehad van de week. En we gaan een bootje kijken. Het wordt heel leuk. Ja. Het is ik meen een 22 meter. Ik dacht 24. Oh, 22 meter. Nee, 22 meter mulder. Ja. Ik meen dat die 6,20 meter breed is, dus hij is vrij breed. Ja, het is een flybridge. Maar het is wel leuk, want 2 jaar geleden waren wij op de havendagen, 2 jaar geleden waren wij in het Boerengat. In het Boerengat. Met die Rotterdamse bootshow. Ja, met die Rotterdamse bootshow. Toen zijn wij op dat schip geweest. Ja. En toen zijn we weggestuurd door mochten we niet filmen. Door Mulder moesten we wegwezen. Ja. Nou, nu gaan we er alsnog op. Ja, nu gaan we 2 jaar later gaan we alsnog op de Oscar kijken. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, hij was toen blauw. Hij is nu iets van crème wit of zo. Ja, en laten we even eerlijk zijn, zowel Gerrit en ook de andere gezellige mensen, Jeanette en Henk, we hebben ze nog nooit live gezien. Nee, we hebben ze nog nooit, maar we zijn wel uitgenodigd. Ja. We hebben wel heel veel mailcontact gehad en telefonisch contact met beide partijen. Ja. En ik ben benieuwd. Dus we zijn bijna in Enkhuizen. Ja. We zijn er met een minuut of 10. Ja, nou, tot zo. Far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They're telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home. Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, the place I call my home. I was looking to belong when I already found my mobiele. Ja, we zijn er. Ja, we zijn er. Leuk man. Leuk. Ja, echt leuk. Enkhuizen. superleuk. Het is iets ander weer als 2 jaar geleden met de boot. Nou, leuk hè? Ja. Wel heel erg leuk. Nou, vlak bij het Zuiderzeemuseum. Ja, maar Enkhuizen was gewoon leuk.
Ja, helemaal leuk. Al gelijk op, hè? Kijk maar. Nou, hij is een beetje klein ook, ik zie hem niet. Won't be long. I'm there before the setting sun. For you to fall into my arms. The place I call my home. I was looking to belong when I already found my home. Hoppa. Normaal lig je op lagere stijging. Ja. Goedendag, Dick Bruin. Dag. Hi. Erik. Morgen. Welkom aan boord. Dankjewel. Nou, leuk. Hè? Nou, gaan we op tv. Ja. Dag mevrouw, Dick Bruin. Ik ben Diana. Dag meneer. Diana. Goeiedag, verder maar die fijn. Ik ben Diana, hallo. Welkom. Hallo, Erik. Hallo. Nou. Hallo. Oh, dag. Ja. Welkom aan boord Ja. op deze mooie boot. Van meneer. Ja, inderdaad. En hij glimt, hè? Ja, dat streeft altijd wel na, ja. Het is, niet alleen voor bezichtigingen, maar... We hebben altijd schoon. Ja. Ja, we hebben er hier nog één. In Rotterdam wordt die ook om de 2 weken gewassen. Ja. Ja, dat is gewoon bijhouden. Ja. En als je het bijhoudt, dan is het ook makkelijker wassen. Ja, klopt. Ja, wij hebben zo'n hele aardige jongeman. Hé Jeffrey, Ja. even reclame maken. Hey, ga lekker naar binnen, jongens. Ja, we hebben zo'n Kijk, voor ons. oh ja. Ja. Dus, Stuurstand. Jullie komen ook uit die... We komen met Oh, oké. hey, mooi zegt dit. Ja. Dat is wel mooi. Netjes, hè? Ja, precies. Ja, ik vind dat ook Ja. wel een heel goed Ja. idee. Ja. Ja. Zo, zo. Zo, dat is ook lekker. Ja. Zijn jullie op dit moment ook? Het is ook heel mooi, hè? Nee, Ja, tenminste, we ik mag even spieken, toch? Ja. we hebben ook al wat kleine kinderen. Oh, wat leuk. Ja, en koffie. Ja. Lekker, heerlijk. Koffie. Oh, mooi Dus wij zeg. gaan niet zeggen of je de ene mag wel en de andere Nee, niet. nee. Dus dat En bij bed ga je natuurlijk ook op naar beneden, de Ja. keuken. zijn we eigenlijk op zoek zijn. Keuken. Ja. Mooi kleur. Mooi kleur ook. En licht, heel Ja, veel in dit licht. geval voor een 22 meter schip. Ja, Ja. Ja, breed hè? Met een, Ja. 6 meter schip. Ja, dat is breed. Ja, die van ons is 5,70 hè? Nou, hij is 26, hè? En deze Ja, is dat is wel Maar het vaart zo makkelijk, jongens. Ja. heel veel... Ik kan er in eentje, Ja. ik ga met mijn vrouw, maar ja, die doet niks. En dan samen zijn we een maand lekker in Nederland varen Ja. geweest. Ja, wat ik 15 is dat je twee Dat is dan bedien ik. Ja, dat Je doe moet ik wel een beetje het gevoel hebben. Ja, doe ik ook alleen. Het is zo simpel. Ja. Lekker zwaar. Ja. Maar het is echt een hele mooie boot. Mooi jacht. Hè, jacht. Dat is een jacht, ja. Ja, mooi jacht. Ja. Ja. Drinken jullie, gebruiken jullie iets in de koffie? Ik alles alsjeblieft. En Erik niks. Wij zijn in balans. Ik was een setje. Hey, mooi hè? Maar als het... Heb je hier denk ik, even kijken hoor. Ja. Nou, het ziet er wel maar heel mooi uit. Ja, hè? Ja. Heel gezellig. Ook allemaal. Het is wel wel leuk om even te zien. Kijk, bij Bert is het ook, maar net als hier hadden ze, weet je wat wij toen met Ad hadden overlegd, dan maak je gewoon een kast voor Ja. jullie. Ja. Dat is wel mooi hè? Het is dezelfde stijl die wij hebben in ja, heel chic. Oh, de wc. Dat is ook wel handig. Ja, die is ook wel mooi hè? Ja. Mooie douchecabine. Ja, heel mooi. Mooie drain. Heel mooi. Heel, Ja, luxe. dat zijn gewoon mooie schepen, hè? Ja. Ja, mooi afgewerkt ook. Toch? Ja. Hier denk ik ook allemaal smaak plaatsen. Mogen we kijken, Gerrit? Ja, tuurlijk. Ja? Kijk, hier heb je ook. Ja, we zijn hier toch? Ja, nou, die mensen, laten mensen maar een beetje... Ja, hè? lekker. Ja, daarvoor zijn we hier. Ja. Oh, dat is wel mooi. Het hele schip is met... Ja, mooi. Hi. Hallo. Hi. Oh, de badkamer. Nee, Oh, Nee. waskamer. de waskamer. Oh ja. Mooi hè? Ja. Nou, dat komt omdat het schip zo breed is, hè? Heb je zoveel ruimte? Ja, dat klopt. En hier heb je dan hier 2 personen. Ja. Mooi 2 aparte bedden. Zo, vind ik zelf ook wel handig dat we Ja. het hebben. Niet iedereen wil natuurlijk met z'n tweeën in 1 bed. Ja.
Oh, dit is ook mooi. Kijk, heb je nog zo'n extra plekje? Oh ja. Nou, mooi. Ja, even kijken hoor, even spieken. Oh, mooie badkamer. Oh ja. Ja. Oh, maar die badkamer kan je van 2 kanten kan je erin. Ja, dat heb hadden je we van van de de week deur. ook met die kotter. Ja, klopt. Hadden wij trouwens ook, hè, en die andere Maar de Angela. afwerking van het mulder is ook heel mooi, hè? Ja. Kijk naar de ruiten en zo. Dat is echt... Ja, ik vind die kasten heel mooi. En dan zie je het nu eens live. Dat vind ik echt heel gaaf om te doen. En misschien bij ons eens een keer. Want dan kan je er mooie gordijnen voor hangen. hè. Ja. Dan doe je hem zo naar beneden. En dat timmer is er. Eigenlijk moet ik eens even een foto maken. Ja. Kijk dan, Voor hier ook. de Hier heb je timmerman. die Nema, zie je? Ja. Oh, ja. Maar dat is dan ook wel heel fijn, hè? Want dan... Ja. Ik zal eens een foto maken. Want ik heb toen tegen Aart en Ad gezegd wat ik bedoel. En dit bedoel ik eigenlijk. Ja, Wat? jij doet gelijk ideeën op, hè? Nou ja, weet je, dan leg je het uit. Ja. En dit is dan... Kijk, kom eens een kast. Het is allemaal... Oh ja, mooi. Mooie grote hangkast. Nee, ligt gewoon. Ik ben niet zo van die kast te kijken. Nee. Het is altijd een beetje privé. Mag niet uit de kast komen. Dat is weer een ander verhaal. Zet de koffie boven, jongens. Ja, lekker man. Heel mooi. Nou, laat Henkertje net lekker een laat dingetje hij maar doen met de makelaar. Alsjeblieft. Ja, Bakkie. lekker bakkie, koffie. We staan nu op bijna 8. Ja. En dat is de stuurstand? Yes. Ja, ik heb er geen verstand van. Wat hebben jullie allemaal? Nou, van alles. Ja, wat niet? Wat niet Ja? is de vraag. Oké. Nee, van autopiloot tot zekere goede AES. En Ja. dus voor de rest 2 D13's achterin. En nog 27 kilowatt generator erbij. Hoe groot zijn die D13's? Hoeveel pk? Dat is 1000 pk per kant. Oké. Dus dat doe je zo circa 23 knopen haalt hij. Met je Ja. lage tank. Een volle tank loopt hij ietsje rustiger, logisch. En wat weegt die? Hij weegt 55 ton Oh, met de tanks half vol. ja. Zich 60 als 60, alles onderaan. 60 vol. Ja. Ja. Aluminium, geel. De romp ook. Oh, alles is aluminium? Ja, 100%. Oké. We doen altijd alles van Remery, met Mulder. Ja? Een goed fan van. Goede service ook. Ja? En voor de rest veel met sidepower. Voor stabilisatie en boeg- en ekschroef. Ja. Er zit ook vinden onder of niet? Ja. Vinden aan de zijkant. Wat voor vinden zit eronder? Van sidepower, hydraulisch. Oké. En nog wel interceptors, trimpaden van Volvo achterop. Oh. Van Humphrey eigenlijk, hè, maar Ja. dat is onderdeel van Volvo in het geheel. Ja? En die werken ook samen hier voor de trim. Oké. Dus dat is eigenlijk het hele verhaal van A tot Z. En natuurlijk boven op de flybridge nog stuurstand met alles wat functioneel is gespiegeld. Ja, gaan we straks even kijken. Eerst koffie. 100%. Als jij s'avonds in het licht ligt. En je hebt gewoon dat je zegt, joh, doe één kant dicht of de andere kant. Dat is prachtig. Ja, dat is echt heel mooi. De achterkant die Ja, kan je ook helemaal dicht zetten. Ja, die kan je ook helemaal dicht zetten. Want ook, ja, die gaan dan matig, maar dat kan uiteraard niet. Ja, ja. Ja, want er zat een beetje in vitrages, nee hè? Nee, Nee. weet ik niet. Ze noemen dit dan de vitrage, maar dat is gelijk ook vitrage. Ja, maar dan zie je ook als je dadelijk een rondje om de boot loopt, als je zo'n gangboord neemt, dan zit je echt wel op een schip. Ja. Je hebt echt de ruimte. Je hebt niet het gevoel dat je denkt, joh, ik moet voorzichtig. Ja. Je hebt, ik vind dat het mooiste gewoon even een rondje lopen. Ja, het is echt waar hoor. Ja. Wij hadden vorig jaar een 10 meter en een 15 meter, maar oh, wat echt een getop. Ja. Ook gewoon opbergruimte niet, je Ja. kan je boodschappen niet kwijt. Nee, dat is hier. Nou, die kan je hier wel kwijt hoor, Jeanette. Als je dadelijk vraagt of die het vloerluik ook doet. Ja, ze zijn er al in Heb je geweest. dat Oh, daar ben je geweest? Ja, Nee, gigantisch. Ze hebben dat al Vrieskast, er staat echt, daar kan je echt alles op kwijt. Het is niet normaal wat een Ja, opbergruimte op dit container, schip ja. zit. Ideaal. En dan heb je de garage nog, heb je 2 hele grote zijkanten, die ook eigenlijk vrij zijn voor opslag. Dat is echt niet normaal. Ja, en ruimte heb je gewoon nooit. Je auto meenemen. Onbedekt. doe maar je- Kajuit. Daar heb je ook 2 grote luiken. En daar worden de lijnen opgeborgen, je schoonmaakspullen. En dan heb je voorin nog een hele grote ruimte waar bij de kettingbak, waar de stootkussens opgeborgen worden.
Dus qua ruimte is. En heb je onder de banken, heb je ook allemaal opbergruimte. En boven ook. Oh. Dus het is echt heel veel ruimte. Ook vanaf de buitenkant. Nee, als je de kussen Oh, oploopt, dan heb je ook nog opbergruimte. Ja. Hey. Dus al je hoesen kan je daar lekker in kwijt. Ja, en dat is boven ook. Ideaal. Ja. Je hebt echt heel veel ruimte. En de vendors, die zijn er rekken? Of? Vooraan in de Die houden we voor in het luik zakken. Oh. Dus de haken bij en dan bij je in dan plaats van te zakken. Ja. En dan Oh ja, bij een soort, ja, wat van Maar hier had je ook nog een luik? Ja. Hij zit daaronder? kijken, Erik. Ja, even kijken. Die komt de tv uit. Ja. Die komt hier omhoog. Internet, wifi, oh ja, dat zit al op na. Nee joh. Maar dat mag. Ga er maar even in, dat is gigantisch. Nee. Een hele ruimte joh. Ook wel hebben we alles netjes geïsoleerd. Hier staan de serviceaccu's. Flinke serviceaccu's. Nou, dan kun je wel een nachtje overnachten. Nee. Dit zijn als je de zee op gaat. Oh, maar wacht even. Hier kom ik. De voorpiek. Daar heb je hydraulische boegschroef. En heel veel ballast. Ja, en allemaal opbergkratten. Ja, hier zal ook wel iets in zitten. Wat tassen, het is wel netjes hoor. Wel lijntjes. En nog een koelkastje. Ja. Dit is eigenlijk een grote voorpiek. Echt gigantisch. Ja. Ruimte hè? Nou, het is gewoon één grote voorpiek. Ja, ja. Ja. Dat, Hydraulisch. Boeschroef. ja, ja. Gaat het licht vanzelf uit? Nee, dat is ook zo. Er ligt nog meer mensen. Nou, wij zijn in Rotterdam aan boord geweest, maar toen werden we weggestuurd. We mochten niet aan boord filmen. 2 jaar geleden. Oké. Op de Rotterdam Bootshow. Ja? Ja. Hè, vind je het wel, Henk? Ja, geweldig. Ja? Ja. Netjes afgewerkt hè? Ja, dat zei ik tegen Jeanette. Een Mulder is geen Van der Heide of zo, hè? Dus Nee. kwalitatief is het natuurlijk veel beter. Ja. Qua bouwen ook. Ook de afwerking en... Ja, en dat zie je ook terug in vervolgens het onderhoudsproces. En we zag ook die... ja? Hoe beter uiteindelijk het schip gebouwd, hoe makkelijker dat onderhoudsproces wordt. Ja. Ja. Nee, want buurman Bert heeft natuurlijk ook die Toma en die Toma 2. Ja. Dat is ook zo mooi, hè? Absoluut. Ja. Ja. Hele mooie schepen. Maar ja, ieder zijn smaak. Dus, ja, apart hè? Toevallig hebben wij dus alles petrol. Ja. Kijk, dat is hoe mooi dat die kleur dan opheldert, hè? Ja. Dat is onze uitzetkleur, de petrolkleur. Dus dat Ja. komt natuurlijk prachtig te buiten. Ja, dat is... ja. Ik laat Henk en Jeanette nog even... Hey Gerrit, mooi schip. Ja, hè? Ja, de rest moeten we nog even zien. Nee, het is een prachtig schip. Ja. Markeert helemaal niks aan. Nee. Het is, maar ik moet ook wel zeggen, dat heb ik ook wel ervaren. Mulder zit echt aan de bovenkant van de jachtbouw. Ja. Weet je, je gaat gewoon richting kwaliteit. Weet je, het is natuurlijk geen 60 meter jacht. Nee. Maar weet je, we staan bekend om mooie schepen bouwen met vet ship en iedereen. Ja. Maar Mulder, als je daar, ja, het is, weet je, het beslag, het bolderwerk, Ja. het klopt allemaal. Jullie zijn echt dedicated in die jachtbouw. Nou, dat is wel Hij wil ook alleen maar de bovenkant. Nee, het heeft geen zin om. We willen ook, we doen iets ook genaamd Mulder 360. Dat is gewoon net dat je je service rondom krijgt. Dus we altijd iemand paraat hebben. Jaarlijks gewoon het schip keuren. Deze gaan we de 21ste keuren. Ja. Of de 20ste moet ik zeggen. Ja. En dan gaan we met een losse expert, zeg maar, een aankoopinspecteur, gaan we dan samen met ons ook gewoon varen. Gaan we helemaal aan de tand voelen. Zijn er dingetjes, klein dat of hier. Ja. Komt een rapport naar de eigenaar toe.
Dan kunnen we zeggen, dit onderhoud voeren we uit, ja of nee. En dan is je volgend jaar gewoon, is er wat, gewoon weer helemaal strak. Als hij dat dan niet is. Ja. Dus dat is, Mulder doet er wel, zet wel een stapje voor. Nee, om dat maar te als je doen. kijkt Maar in dat doet, de machinekamer, hoe het allemaal afgewerkt ruim. is. Je bedoelt, het is jouw vak. Nou, daar gaan we zo heen. Ja, maar dan zou je ook zeggen, ja, dat ziet er gewoon allemaal netjes, weet je, Ja. echt A1 verzorgd uit. Ik kan niet anders zeggen. Nee. Ja, ik ben benieuwd. En dadelijk even boven kijken. Blijf dit. Lekker? Ja, Lekker maar ik wil even, niet knoeien, want het is hier wel ook heel schoon, hè? Wat is sleutel van de garage? Een brochure. Ja. Oké, gewoon mijn sokken, op mijn sokken naar beneden zie ik. Het is hier wel schoon. Ja. Het is geen vetput. Nou, dan ga ik even naar beneden. Dat vind ik wel leuk. Nee, die heb ik ook. Ik denk wel dat die net redt. Ja, misschien even afhouden, kan ook. Zal ik hem even... Die heb ik ook. Nou, laten we even kijken. Wat hier allemaal staat. Helemaal leuk. 2 Nou, de motorkamer. 1000 pk's D13. Hier Nou Henk, Daar staan we, staan we. in de motorruimte. in het hart, ik denk dat ze de garage aan het openmaken zijn. Oh, Vandaar de hydrauliekpomp, dat is een noodhydrauliekpomp. Dus we gaan nu de 20 garage overzetten. En nou ja, hier de boiler. Ventilatoren. De kachel springt aan. Dan weer een generator. De dempers. En ja. Dus tenminste een machinekamer, Nick. Ja, dat is... Hè? Ik vind dat heel belangrijk dat het niet alleen de bovendeks, maar misschien Ja. wel belangrijker de techniek. Ja, vind ik ook. Goed toegankelijk, staalhoogte, Ja. alles goed bereikbaar. Dat je ook bij een... we noemen dit een owner-operated boot. En Ja. wat de eigenaar net ook wel zegt is dat hij vaak alleen vaart. Eventueel met het vast, maar als er dan wat aan de hand is, Ja. dat je ook gewoon een goed toegankelijke machinekamer hebt. Ja. De enige kennis in ieder geval eerste nood. Netjes afgewerkt alles. Ja, ja, absoluut. Absoluut. Oké. Oh, dit is alleen expansie, hè? Ja, ja. Ja. Mooi ook alles meegespoten in de bilge. Ja, de ziet er allemaal mooi. Toegankelijk ook deze Mooi schoon uit. halen. Dus je kan allemaal mooi en goed schoonhouden. Ja. Lekbakjes eronder. Ja, ja, eigenlijk heeft... Ja, de stabilizer zit hier. Ja. Nou, we hebben hier nog een boiler. 2 boilers trouwens. ja. Dan hebben we hier een watermaker. Als je op zee zit, hè, of zoals bij jullie op het zout. Want ja, jullie zitten op zout water, hè? Zout, ja, je komt Dan kan je je eigen drinkwater maken. Dan kan je gewoon tappen dan, zeg maar, vanuit Vanuit de sloot. Ja, je drinkt uit de sloot, Ja. zeg maar. Ja. Nee, dat werkt heel goed. Ja, ja. Hier zit een membraan zit hierin. Mhm. En er zit wel aardig wat onderhoud aan. Er zit ook een onderhoudsboek bij. Je moet hem wel spoelen, je moet Ja. hem flushen, je moet... Het is best wel intensief. Maar je kan je eigen drinkwater maken. Dan ben ik die filters die... Ja, deze zo, filters die moeten ja. schoon. Ja. Maar je moet hem ook spoelen. Er zitten ongetwijfeld ook spoelslangetjes bij en noem maar op. Nou, dan hebben we hier het hele hydraulic pack. Dit is de noodpomp. Die hebben ze net gebruikt. Maar als de motor draait, zeg maar, dan kan je gewoon de klep open doen met hydrauliek. Ja. Ja. In principe kom je niet. Oh, dan hebben we Gerrit.
Hey, in principe kom je niet. Nee. Nou, ik moet zeggen, het is wel heel netjes allemaal. Het is hoe het afgewerkt is. Ja, het is gewoon... ik heb wel gezien dat je je filters even schoon moet maken. Want er zit nogal wat De dingen. bierpotjes bedoel je? Ja. Ja, we zijn bij Mulder geweest in Warmond. Ja. Dan vaart die kop onder die paten. Ja. Maar moet je kijken Erik, even serieus. Als je het hebt over afmonteren, Ja. jij kent, Ja, dat is bij mij ook. maar zo hoort het. Ja. Ga jij maar de bootjes kijken vriend. Ja, weet ik. Er zit hier niks verkeerds. Nee. Alles Alles door. Ja, alles, is echt A1 afgewerkt. ja, alles genummerd. Kijk, je praat over veel geld, maar je krijgt ook heel veel voor terug. Ja, nou ja, over geld praten we niet. Nee, maar, Maar om even kwalitatief, aan te geven dat het ja. gewoon echt kwaliteit is. Ja. Hoe zij Ja. afmonteren. Maar dat doet Martijn bij mij ook, hè. Alles moet in de kast, alles moet in de rails en het moet allemaal afgesloten zijn. Het moet allemaal netjes zijn. Maar ik zie hier een Victron Quattro hangen. Maar ik zie er daar nog een hangen. Dat is voor de... Oh, dat is je walstroomscheider. Ja. Dat is je schoenenbox. Ja, Oh, generator. oké. Ja, die heb ik ook deze. Die, Ja, dat is je blusinstallatie, dubbele boilers. En hier hebben ze een kleintje opgehangen. Ja, hier hangt een groot en daar hangt een kleintje. Ja, maar dat is toch voldoende berekend voor Ja, de ja, dat machine. is voor de machinekamer. Het is een ijs waar Ja. je moet voldoen qua volume. Ja, ja, Maar ja. alle spare parts, alles weet je, het klopt, gereedschap, alles is aan boord. Ja, sleutels. Ja, er zit nog een, als je op zoutwater vaart, dan kan je eventueel nog zoetwater maken. Ja, daar had ik het net over. Hydrauliek voor je Ja, stabilizers en gewoon al je Ja. hydrauliek. Ja, het zit Boeg en hekschroef. boeg en hekschroef, alles op hydrauliek. Ja. Niet elektrisch. Nee. Een dubbele boiler. 100 liter. Ja, ik zag het, ja, 2 keer 100. Ja, het wordt gewoon bijgehouden, onderhouden. Maar vooral veel mee gevaren. Wat de bedoeling is. Nou, gaan we los dan, hè? Is dat accupakket? Nee, het accupakket heb ik voorin Die gevonden. staat voorin, Ja. tegen het schot Ja. aan, onder de keuken. Ja, er staan een hele batterij aan packers daar zo. Ik denk dat je daar wel een nachtje mee kan Die krijg je overnachten. trouwens wel koude voeten man. Daarvoor. Ja, Ja, hier, zeker. dan sta jij nog een, Ik ben al op de mot sta jij gaan nog een staan. kleedje. Ik denk ik ga even op de mot staan. Ja. Ja, heel mooi. Oh. Luik gaan we dicht achter. Nee, ik heb de garage voor jullie opengezet. Oh, nou dan gaan we even kijken. Ja. Hoe vind je het, Henk? Ja, geweldig. Ja? Ja, Ziet er mooi uit? ja, zeker. Alles netjes. Ja. Ja. Toch? Kijk, als je zegt van, joh, ik ben geïnteresseerd, hou hem ook gewoon bij via Mulder. Weet je, dan Ja, ben je ja. altijd afgedekt. Hè. Dat is wel de Ga niet zelf lopen Nee, kloten joh. met derden. Weet Oh, je, dat... ik loop altijd alles Nee, zelf. maar dat zou ik je zeker adviseren. Hè? Want zij kennen het schip door en door. Ja. Die jongens die weten elk moertje, buikje, alles is beschreven. Ja. Dus zij hebben alles in PDF-bestanden hoe die boot opgebouwd is. Ja. Ja, dan kan je wel een of andere inhuren. Maar zij klikken hem zo op de computer. Ze zeggen gelijk daar of daar. Ja. Het is zo fijn. Dan heb je zoveel. Je wordt ook echt ontzorgd. Ja, ja. Dat is prachtig. Ja. Dat vind ik echt een meerwaarde. Ik Maar ja, had het is ook nog- het is van de zomer lag je op de sluis. Maar het is ook Toen wel... was die pomp die was kapot. Ja, Dat is mijn Blackwater tank. ja. En ik bel op. En 3 uur later staat er een jongen met een pomp. Oké. En een uur later Nou ja. ben je weg en je kan gewoon doorvaren. Maar Weet je, ze- allemaal kleine dingen, maar Ja, dat is wel ontzorgen. Hè? ja. Ze weten wel welk type ze mee moeten nemen, want ze hebben hem zelf Precies, ze gebouwd. kijken in de computer en ze zeggen ze hoeven geen eens aan boord te komen. Nee. Dus ik liep met mijn telefoon er even heen. Hij zei, joh, we komen eraan, we hebben hem liggen en we zijn op Ja. weg. Nou, dan zit je met 10 man op je boot. Mooi eraf of... Ja. En het wordt geregeld. Wij hebben het Ja. vaak ook liggen. Hè. We hebben of een boot in aanbouw of Ja, een het is spare part. super fijn. Als je als Mega. particulier En dat kan altijd. een kleine hè. bedrijf dan Dat het een pompje is of naar iets. een servicepunt belt, Ja. Ja. dan is het 9 van de 10 keer niet beschikbaar, levertijd. Dus jullie hebben een beetje je eigen ANWB. Ja, ja. Maar het is ook zeker de moeite waard om een keer op de werf te gaan kijken. Daar heb je nog echt hoe ze dit interieur dat allemaal voortimmeren met eigen timmermannen, met eigen mensen. Ah, dat is echt geweldig. Dat is echt. Leuk, ja. Ja. Zou ik je ook zeker adviseren om een keer naar Mulder toe te rijden om te kijken hoe die Ja. schepen gebouwd worden. Je zou er bijna een laten bouwen, hè? Ja, nou ja,
Ik mag rustig weten, ik heb 2 keer mijn bedrijf bijna verkocht. En de eerste keer heb ik het niet gedaan om de reden dat ik mijn aandeelhouder zelf heb uitgekocht. Dus die wilde mij uitkopen. En toen dacht ik van nu ik heb het verkocht. Dan heb ik ook een 22 meter laten bouwen in de aanbouw. Alleen ja, ik heb een bedrijf die verkocht en die zou ik naar Zuid-Frankrijk brengen. En dat is niet doorgegaan. En dat schip wat ik aan het bouwen was, heb ik tijdens de bouw verkocht aan iemand die voerde dit schip. En die manningsverblijf. En heb ik dit schip ingeruild. En nu ook het weer bijna verkocht. En dan had ik bijna 36 meter verkocht. Maar ja, ik heb weer die verkocht. Dus, Oké. Dus ik ben wel lekker aan het werk. Was dat toevallig die van Ommen? Nee, niet van het zussenschip. Oké. Ja, de Delta One. Maar ik ben lyrisch over Mulder. Ja. Gewoon de manier waarop hun met klanten omgaan, hoe ze bouwen, hoe ze... Ja, dat is gewoon, je gaat gewoon een niveau, vetschip, meen ik echt oprecht. Ja. Als je ziet ook hoe ze zo'n casco bouwen, met spanten aflassen. Dat is echt, het is om de zoveel stuk en dan ook alles dwars afgelast. Dat zie je echt niet veel jongens. Ja, het is duur, maar je krijgt een topschip. Maar dat heb ik tegen deze mensen ook gewoon gezegd, hè. Ja. Als jullie zijn schepen wezen kijken, maar als je dan echt voor een Mulder gaat, en een Mulder gaat, zie je kwalitatief gewoon heel veel verschil. Ja. Bovenkant markt, zegt gewoon heerlijk. Ja. En dat zie je nog wel. Want het ding verschil, we rammen vorige week geweest bijna. Ja. En dan deze, ja. Ja. Zo'n groot verschil. Ja. Nou, ze weten waar ze het over hebben. Ja. Nou, gaan we eens even in de garage kijken. Die sokken worden klaar. Loop jullie maar omhoog. Ik sluit hem op. Ja, het is wel lekker warm. Het licht uit. Zo dan. Wat gaaf. We gaan varen. Ja, we gaan varen. Wat Ja, zeg je? Gerrit had het al gezegd hoor tegen me. Ja, maar ja. Gerrit zegt, wij we zijn gooien hem gewoon even los. Nou, er komt wel een beetje bagger omhoog hier. Wolf, ja. Ja, nee, dankjewel.